gelezen gezelschap van ook jokers en jokersinnen wat vanavond hier aanwezig is, dat die ons zullen helpen en zichzelf ook zullen helpen aan de goeie, de beste vastelovensstemming. Ik kan ook verrooien, en dat heb ik gisteren nog zeggen, dat eigenlijk het programma vanavond nog veel beter was, dat het gisteren was, en dat de anderen zich dan verkocht zullen willen. Hoe eigenlijk is dat ja niet gebleken, maar misschien zal er morgen nog orde komen. Dan denk je maar de tweede te hebben en dat we het heel zeker niet met opzet en per expres hebben gedaan. We zijn weer bijeengekomen om de vasteloven in te luiden en met ons tweede zitting eigenlijk zo doen al bij de ganse vasteloven om de echte stemming van de vasteloven al zo'n klein beetje te kunnen proeven, even zo dat fine daarvan, ja, we kan dat niet uitdrukken, het is zo'n beetje subtiel, dat fine van de vasteloven, om dat even al voor te proeven, om ook even in de stemming te brengen, om ook al zo vast de liedjes van de vasteloven te leren, afijn, om ook in ieder geval, laten we zeggen, op een terrein te brengen wat ook niet meer vreemd is, en op een terrein te brengen waarop je met de vasteloven zelf dan volkomen toe zult zien. Wij mogen dankbaar zijn dat je nog in zo'n grote getalen op de tweede avond hier aanwezig ziet. Gisteren was het bomvol, vanavond is het dan een heel klein bumpje, heel zo'n klein persbumpje, maar tegenwoordig kun je met een klein bumpje veel meer bereiken dan met een grote bom, heb ik de mensen gelezen in de kranten. En dus we kunnen met dat klein bumpje onderheen, weet je wel, dat schoeven we fijn tegen een aan, houden ons onder de arm, we maken het intiem, we maken er sfeer van, we maken er iets van, iets enorms. En het programma dat ook geboren wordt, wie gezegd, dat wordt enorm. Ik dank ook dus allemaal voor uw aanwezigheid en ik hoop dat gij van ganse harte zult instemmen met datgene wat geboden wordt en dat gij ook, zoal al diegenen die vanavond ook hier de vreugde zullen brengen en die inderdaad een zeer grote vreugde zullen brengen, dat je die met een hartelijk applaus en met een hartelijk welkom zult willen steunen in uw wezen. En dat geeft nou door mij ook niet alleen de Raad van Elf, maar dat je door mij ook de jokers steunt in zeer belangrijke mate. Wij gewoon de vasteloven tegemoet. En dan is het natuurlijk zo dat met de vasteloven gerekend wordt weer al het ganse van het publiek. Het publiek wat wij hier op zittingen kregen. Och, het is natuurlijk maar een onderdeel, al moet ik zeggen, het is natuurlijk het beste wat erbij is. Dat moest elke avond, heb ik vanavond ook gezegd. Dat zeg ik vanavond natuurlijk ook weer, maar denk nou maar voor